en Teun, een moeder en een boerinnetje. Vien en Teun, jouw vriendje en vriendinnetje. We houden veel van dieren en we zijn ontzettend stoer. Vien een lief boerinnetje en Teun een echte boer. Vien en Teun, een boer en een boerinnetje. Vien en Teun, jouw vriendje en vriendinnetje. We klimmen in de bomen en we rennen in de wei. Kom je bij ons spelen op de boerderij? Piraten. Vandaag kregen we een kaartje van Milan. Hij was naar de speeltuin geweest en schreef dat hij snel een keertje met ons wilde gaan. Oh, de speeltuin. Dat is leuk. Daarom gingen we naar mama om te vragen of ze met ons naar de speeltuin wilde gaan. Maar mama zei dat ze het heel druk had met opruimen. En dat we alleen naar de speeltuin mochten als we haar zouden helpen. Eigenlijk vind ik opruimen heel saai. Maar we wilden heel graag naar de speeltuin. Daarom gingen we snel onze boomhut opruimen. Oh, het was wel een rommeltje in de boomhut. We wisten niet waar we moesten beginnen. Maar we moesten echt opruimen van mama. Ja, anders mochten we niet naar de speeltuin. Dus we begonnen snel. Ik vond het opruimen maar saai. Toen vond ik een hoedje van papier. Ik zette het op en liet het aan Fien zien. Je zag er heel erg gek uit. En tussen alle spullen lag mijn speelgoedzwaard. Toen kreeg ik een ideetje. Ik deed de laken om en riep... Ik ben een stoere piraat. Teun deed heel gek, maar het was wel grappig. Ik wilde ook meedoen, maar ik was een mooie prinses. Oh. Snel deed ik een kleed om. Dat was mijn jurk. Oh ja, Fien was de mooie prinses die door de stoere piraat gered moest worden van de gemene kapitein. Kapitein Beer. Met een paar lakens maakten we een echt piratenschip. En de prinses zat gevangen in een hoge toren. En toen kwam de stoere piraat om de prinses te bevrijden. Ja, ja. Maar kapitein Beer was eigenlijk helemaal niet zo gemeen. Hij was heel lief. Dus hij mocht samen met de prinses mee op het piratenschip. En zo gingen de piraten op zoek naar een nieuw avontuur. Ergens achter in de wei staat een hele grote appelboom. Die is van mij en mijn vader heeft daarin van hout een hele grote hut gebouwd. Mijn eigen boomhut en daar speel ik dan wat ik maar verzinnen kan. Een schip ahoy! Vandaag ben ik de baas van de piraten. Mijn boomhut is voor eventjes een echt piratenschip. De kapitein mag nooit zijn schip verlaten. Al zit je midden in een storm of vaar je op een klip. En net voordat ik moet gaan slapen, kom ik in de haven aan. Want mijn schip is gelukkig niet vergaan. Fio! In de wei staat een hele grote appelboom, die is van mij. En mijn vader heeft erin van hout een hele grote hut gebouwd. Mijn eigen boomhut, en daar speel ik dan wat ik maar verzinnen kan. Wat ik maar verzinnen kan. We hebben de hele gespeeld. Het was zo leuk dat we vergeten waren dat we de boomhut eigenlijk moesten opruimen. Ja, nog gelukkig was mama niet boos. We hebben met mama afgesproken dat we morgen echt de boomhut gaan opruimen. Tot de volgende keer!